één keer in de maand hebben we dan akoestische live muziek. Akoestische live muziek. Hey, ja, dat is... Oh, wat is dat? Dat heb ik de nodig aan. Hij is stiekem filmpjes aan het maken. Nee hoor, nee, dat is niet stiekem, anders was ze wel achter een boom gaan staan. Oh, oké. Maar het opstarten voor het seizoen, Is dat maand betekent... postmaand. Ja, maar dat betekent wel heel veel werk. Heel veel werk, joh. Nieuwe gravel hebben we gelakt. Geverf. Ja, en ja, van allerhande klusjes nog gedaan ook, sowieso. Hoe is het met Nonkebuuske op dit moment? Hartstikke goed. Ja, toch? Ja. We komen steeds meer in de belangstelling, krijgen steeds meer bezoekers. Op de zondagen dan. En door de week komen ook nu met groepen, bedrijfjes, oude vandaag. En die komen hij in de middag lekker voor zijn vlaai eten en koffie drinken. En wat is nou de truc waardoor het beter gaat met Nonkebuuske? Het gaat steeds beter, zeg je. Ik denk dat we heel veel activiteiten tegenwoordig doen voor de LU met lokken. Workshops voor de kruidentuin, workshops vlaaien bakken. Die lui komen dan voor de workshop en die zijn hij en die zeggen ja, ik kom nog een keer terug, want je open zit. Neem mijn familie met, papa en mama, opa, oma. En zo spreekt zich dat rond. Hoe lang bestaat het al? Nou, 45 jaar denk ik zo'n beetje. Ja. Thij Berkers heeft dat opgericht. En ja, het is steeds groter geworden, maar zo in deze hoedanigheid is het al een jaar of 6. Dat is de laatste nieuwe aanbouw daar. En er zit dagopvang in op 3 dagen in de week. Dus we doen ook nog het voor nu met een beperking. Ja, die heel erg toespullen. En ons een beetje helpen met klusjes. Maar dat is vandaag niet. Ja, ze is al in de bezig, ja. Die zijn al... Hoi! Dat is trouwens de zoon van de oprichter, Thij Berkers. Echt hoor? Ja. En dat is ook bijna iedere dag om het te doen. Ja. Wim is autistisch, dus... Hallo Wim, Goeiedag. de zoon van meneer Berkers, die het allemaal heeft opgericht. Ja, maar de eigenlijke initiatiefneemster wordt mevrouw Berkers. Oké. Wordt dat de man? Dat wordt een man. Dat wordt mijn man. Oké. En dit helpt ze nog altijd mee om het heel netjes te houden? Ja, zo kent ze het stellen, joh. En op zondag zit er aan de kassa, hè? De veuren. Want dan duidt Wim de kerstjes verkopen. Ja. Enig. En is Wim nou de enige van de dagbesteding die Nee, hier daar is? zijn aan het boren en aan het zeggen. Oh, dat huur ik. Dus Dennis, dat is ook Dennis. van alles aan het doen. Dennis Meerten. Die maken ook allemaal van die apparaatjes, toch, veugelhuisjes, allemaal leuke dingen wat we dan op zondag ook verkopen. Aan de bezoekers. Ja. Ja. En hoe leuk is dat om met de mensen van de dagbesteding samen Nou, te, dat is samen heel te leuk. klussen? Dat Hé? is heel leuk, ja. Hoe lang doet je dat al? Nou, ik ben er niet zo lang, 4 jaar. Ik ben sinds 4 jaar gestopt met werken en toen ben ik hier ook begonnen, want ik vond dat hij ook leuk. Ik ben trouwens een schoonzoon van Thij Berkers. Ja. Maar ik heb me daar nooit mee bemoeid. Man van mijn tweede zus. Ja, Wat ik heb me daar leuk! nooit mee bemoeid, maar ja, wie ga je maar gestopt met werken, dacht ik van, oh, misschien is dat toch wel leuk. Want de hele dag fietsen en wandelen, dat is het dan niet. Je geeft ook niet genoeg voldoening, denk ik. En dit wel. Heb je vroeger ook met de hand gewerkt? Nee. Niet? Ik heb bij ABP gewerkt in Heerlen. Oh ja, dat is vooral het zitvlees kweken. En inderdaad met het kuipje werken, ja. Hey. Dit is eigenlijk veel leuker. We reden hier net naartoe Ja. en toen zit Maurice, onze geluidsman, een Nonkebuuske. Hij wist eigenlijk gar niet wie je het doet moest spreken. Waar komt de naam Nonkebuuske vanaf? Voor de Nou, mensen die het het is- niet het Het weten. bosje van mijn oom. Kijk, Van Nungske Dederen. Het wordt een nonk van mijn mam. en waarom hebben ze dat dan naar de Nonk Dat wordt vernoemd, Wim? dat wordt eigenlijk eigendom van de nonk en de familie. En die had hier nu een buitenverblijf. En toen kreeg Thij, schoonpap, die kreeg toen op een gegeven moment, ik zal niet zeggen de kolder in de kop, maar dat wordt helemaal gek van deze oude boeien. Ja, maar En dit weet je wat het ook wordt? Ik moest van de hobby auto een beetje af en dan moest De natuur in. voor de natuur en van de schoolmeester die ik toen hou in Maastricht.
Want tegenwoordig was eerst veel meer met auto's bezig, Wim. Ja, nog wel. Nog wel. Ja. Ja, wat is een bepaald lievelingstype auto dan? Of gewoon die- alle auto's? Zelf doe je mee. Ja, jong. Ja, die met de ster. Oh, kijk, hey, dit is toch de wet dat ik geen reclame mag maken. De auto met de ster. Ja. En de auto met de ster is ook hobby. Nou, hij heeft een aantal passies. Dat is nieuwslezers, auto's. En ja, hij gaat ook weer naar de kerk. Hij deed voorlezen in de kerk ook nog. Dus dat zijn leuk. die grote passies van hem. Ja. Ja, dat is heel leuk. Maar dus ook een passie van Ugwal, een beetje. Nou, ik kreeg een Mercedes, maar goed, dat maakt verder niks uit. Maar er zijn mensen die in een auto hebben, ze moeten gewoon een Mercedes gaan. Ja. Nou ja, of een Renault of een Volkswagen of een Opel. Of een... Maar dat is niet. Ja. Mercedes, dat is het. Ja. Had ik nou mij laten vertellen dat hij ook gekookt wordt? De dagopvang die doen inderdaad op de dinsdag doen die samen koken. Die zit met begeleiders, zie je. En dan, hoi Hoi. Dennis. En dan doen hun de groenten snijden en zo gaat het allemaal. En dan doen ze gezamenlijk eten met de begeleiders. Dus ja. Nee, dit is verzin op zondag open voor het publiek dan. Maar door de week is ook, zijn ook allemaal mensen hier, vrijwilligers, mensen van de dagopvang. Dus is eigenlijk wel helemaal te doen. Ja. Maar nou zei je van, dit is de laatste aanwinst, hè? Dit jaar, dat gebouw is in 2000. Wat bleef? Nee. Vertel. Help me even. Kom maar even kijken op de telefoon. Ik moet komen kijken op jouw Jammer telefoon. dat je het niet kon uitzenden. Oh, verrek. Ja, die ene jongen vond dat niet goed. Heb je me geënt? Jij was de man met de metaaldetector. Ja. Je kunt zo alles tegen. Ja, hier En hoe kom je nou weer hier terecht? vrijwilligerswerk. Ook. Ja. Hoe is het met je nu? Ja? Ik doe mijn best. Nee, het is leuk hier. Ik kwam hier vroeger al met mijn Kent moeder. je het verhaal van hem? Ja, ik heb iets gehoord. Ja, maar we zien hem ooit eens een keer tegen. Ja, in de akker. Ja. Maar dat wordt niet in Sham. Dat was een bengel. Een bengel daar, ja. Er was een jongen bij en die Ja, hoorde je. ja, want wij zenden nooit iets uit wat Ja. nu niet Ja, willen. ja, En de oké. jong die er toen bij Ik was. heb het ook nog in de telefoon aangestaan. Dat is goed. Maar de foto heeft ze nog wel, hè? Ja, dat zie je wel. Hè. We staan erop. Hè. Is nu een paar weken, is dat nu hier in het ook vrijwilliger. Ja. Ja. Maar Leuk. ik heb het hier ook altijd leuk gevonden. Ik ben hier al verschillende keren geweest. Hoor. Ik zeg ook vroeger met mijn moeder en zo. Ja, nou mijn vrijwilligerswerk. 3 jaar geleden had ik eigenlijk al hier 4 een meisje verder, maar dat is toen niet doorgegaan. Ja, nou ben ik hier. Maar jij kwam hier vroeger al met je moeder. Ja, dat is al 30 jaar geleden. Ik denk nog iets langer, heel eerlijk gezegd. Er was een gedeelte van dit was er nog niet. Er was alleen dat wat ik me kan herinneren. En dat misschien dit. Maar daar was van alles niet. Ja, En dan want ruim 30 jaar geleden, toen was jij? ik ben er nu 46,5. Kan maar uit. Ik Dus dus de- tot ik met 9 of 10 jaar hier ben geweest. Dus dan is het nog langer geleden. Om het even ruim te schatten. Ja, 30 jaar geleden. En weet je nog, Langer dus. weet je nog wat je deed dan hier? Gewoon, kom, we gaan eens kijken. Het is oud van vroeger en alles en zo. Dus ja. En ik kom hier. Hè. En wie, Maar het is toch wel veel En veranderd. vlaai eten natuurlijk. Een fly eten, ja. oh, dat deed ze toen ook al? Ja, ja. Nee, Ja? nee. Jawel, Ja, ik nee, deed ook kan een ik me vlaai. niet Maar niet zoveel, nee. Daar kan ik me toch niks meer herinneren. Dan kreeg je geen bla. Volgens mij was het toch niet toen. Wat werd geen nog? Wat is ook eerste herinnering aan? Ja, Nonke mijn Buske? eerste herinnering is dat ik met mijn vrouw, de dochter van Tij, verkering kreeg. En hij op zondagmorgen regelmatig naartoe ging. Heb je mijn kinderen klein waren. Toen gingen we voor de opening om 11 uur, zaten we daar achter dat huisje in de zon. Met de familie. Met de familie en dan gingen we lekker vlaaien en koffie en dan en tegen de opening dan gingen we weer naar heen, want dan moest hij natuurlijk alle gasten ontvangen. Dat wordt te druk en hij er nog in de tijd. Oh, dan zoet hij aan de kassa. Ja, nou, hij liep dan ook hier rond en er waren allemaal de nonkes, wie ze dat vroeger noemen, die deden dat toen samen.
Ja, tegenwoordig zijn het niet allemaal maar nonkes. Hè. Ja, hebben we ook regelmatig het jongelui die zich aanmelden als vrijwilliger. Omdat ze het gewoon... Ja, die hebben toch een soort liefde voor deze plek. Precies. En dan komen ze hier naartoe en dan willen ze erbij horen. En lekker methelpen. Ja. Gaat toevoegen. Ja, dat is hartstikke mooi toch? Ja, maar dat is toch leuk dat ze, Ja. of mensen nou een beperking hebben of niet. Of Iedereen in is dit welkom. geval... Ja. Maar enkel, maar ja, voor die uren gaat het wel. Ja. Is dat goed? Ja, en hier zal je ook niet echt in een jaar gewoon rijden. Kom. Ja, ik af en toe hè. Nee, maar ik bedoel, dit is geen productiedruk. Snap je? Waar iedere seconde van belang is. Maar we hebben natuurlijk wel immer een nadrukkelijke planning van het seizoen. Dat wordt langsgelopen en ik over kijken wat moet per se dit jaar gebeuren. Want ja, met z'n 5 jaar niks aan deze, dan vult de boel in elkaar. Hè. Dat is duidelijk. Ja, dit moest ze blijven onderhouden. Maar het is toch zo leuk om te... Want het blief een schitterende plek, Ja. hier in de bus. Ja. Maar wat leuk om te huren dat het nog altijd toch wel een familiedingetje Ja, is. de familie zit er nog gedeeltelijk in. Maar ja, goed, we zongen onze 62 vrijwilligers die we nu inmiddels hebben. Ja, ik heb dat gewoon niet draaiende houden. Hè. Maar nu loopt gewoon heel mooi. En we zingen het zelf ook een mooie plek. Ja, kijk rond en we hebben in de tuin ingericht waar jullie met kinderen op de picknicktafels kunnen zitten. De bieken zoomen hem bij, straks lopen de heidekoeien weer erom bij. Ja, dat is toch prachtig. Lekker een plek van rust en ontspanning. Hè? Ja. Is het anders eigenlijk? Want als het komende zondag, het wordt schitterend weer. Ja, we zijn ook al extra drank in aan het kopen. Want we hebben sinds kort de horecavergunning. Dus je kunt zich hier ook een pilsje drinken. Oh, kijk. Of een wientje. En, Nog 45 jaar. nog 45 Nog 45 jaar. Ja, dat mocht nooit. En nu, dit heeft natuurlijk ook metgeholpen die 5-sterrenroute van de Schindeldse bossen. Er zit toch nog meer lui heen naartoe gekomen. En dit is natuurlijk een unieke plek om even te zitten, tasje koffie. En zondag wordt het dus, zoals gezegd, heel lekker weer. En dan zoemt het heen van de kindjes en de al de vandagen. En Ja, dan... ja, absoluut. Vrijmaandag de opening en was slecht weer. Ja, er zijn toch een 100 mensen geweest. En ik denk dat zondag weer het dubbele aantal, denk ik. Lopen die 200 mensen rond. En ja, dat is goed voor de kassen van Onke Buske. Want ik heb er weer alles goed onderhouden en bijwerken. En ja, dat hebben we weer nodig. Ja. Dus, Hey, dankjewel dat we even Ja, mochten komen. ja, sorry, de kijken. vlaaien. Hey, jongen, Ja, leuk. vlaaien. Ja, zondag zie ik hier.